Ik ben Nick Giese, ik ben 35 jaar, geboren en getogen in Koningslust. Daar woon ik samen met mijn vrouw Joyce en mijn twee dochters Julie en Lola. En ik kom samen met Simone uit voor Koningslust in Singing Pelemaas. Nick, de schilder, oftewel Nick Schilder en Simon en een eder achter. Laten we Nick en Simon gaan doen met de soldaat. Dat is wel een hele leuke verrassing. Ben dicht bij je. Ben dicht bij je. Het is pittig, maar het gaat ons redelijk goed af, geloof ik. Hè? Het is gezellig vooral en dat maakt de repetitie dan ook wel iets makkelijker. Neem me mee, in je hart zo nog mijn pijn. Alles mag, ik blijf dichtbij. Het is af en toe eventjes zoeken van, goh, waar pak je wel een tweede stem en waar pak je geen tweede stem. Want ja, ik moet natuurlijk ook, we moeten erop letten dat jij niet in de war raakt als ik in een crisant dus doe. Ja, sta die rechtom. Hè? Precies, jij gaat gewoon recht door zee en het gaat allemaal goed komen. We gaan luisteren naar Nick en Simone uit Koningslust met De Soldaat. Eruit gezonden naar Nederland, naar het verre land, waar het zo gevaarlijk is. En thuis wacht haar zijn geliefde meid, die een brief schrijft van de jongen die ze mist. Nu hij ziet een ster en die wijst hem de weg. 'S'avonds voor het slapen gaan, kijkt zij naar dezelfde maan. En dan gaan we nog maar moment. Want al ben ik zo ver weg, geeft het troost als ik zeg, ik ben dicht bij je. Zo dicht bij je. En neem me mee in je hart, zo wordt mijn pijn halve smart. Ik ben dicht bij je, Blijf dicht bij je. zo ver weg. Voor een maand had zij geen bericht gehad. Hij lag er op de mat, een officiële envelop. Een noodlot greep hem in de kraag, in een innerlaag en de brieven hielden op. Nu ziet zij die ster en die wijst haar de weg. 'S'avonds voor het slapen gaan, kijkt zij naar dezelfde maan. Want al ben ik zo ver weg, geef het troost als ik zeg, ik ben dicht bij je. Zo dicht bij je. En neem me mee in je hart, zo wordt mijn pijn halve smart. Ik ben dicht bij je. Zo dicht bij je. Want al ben ik zo ver weg, geef het troost als ik zeg, ik ben dicht bij je. Zo dicht bij je. En neem me mee in je hart, zo wordt mijn pijn halve smart. Ik blijf dicht bij je. Zo dicht bij je. En zo ver weg. Jeetje, wat een aftrap. Heerlijk. Ja, ik kom ook even heel dicht bij jullie. Hoe was dit op het podium? Geweldig, leuke ervaring. Zie je ook eigenlijk wat nu in het publiek? Zo met die lampen op je? Ik zie twee knappe dames voor, dat is zat. Ik dacht al, daar keek je natuurlijk naar, hè? Ja, ja. Zo moet dat ook. Nee, sorry. Nee. Oh ja, oh, alles meenemen, alles meenemen. Ja, ik ga het meteen vragen, want ik zag iemand meteen ook genieten. Nienke, hoe vond je dit nou, dat zij de aftrap mochten geven? Ja, echt super knap. Sowieso is beginnen altijd killing.
Of niet. Het is net hoe je er tegenaan kijkt. Je hoeft er maar vanaf te zijn, hoor ik sommigen zeggen. Zingen is eigenlijk best wel leuk, toch? Maar ik voel af en toe ook... die spanning is soms intenser dan het leuk vinden. Maar bij jullie spatten in ieder geval de lol er heel erg vanaf. Ik vind het knap dat jullie... dingetjes ook een beetje hebben afgewisseld. Ik ben dicht bij je en zo dicht bij je, dat jij die dan weer alleen pakt. Hebben jullie heel goed opgelost, want daar wordt hij inderdaad ook wel heel hoog. Wat alleen lastig is, af en toe, is als jij Simone... Dan wil ik ook bijna Simon zeggen. Ja, dat was eigenlijk een instinker, of niet? Hè? Ja, en het komt ook door het liedje, hoor. Het komt ook door het liedje. Maar dat... Als Nick dan af en toe zijn stemmetje even kwijt is, dan ga jij dat overnemen van Nick. En daardoor valt dan jouw stem weer even bij. Dus jij bent de hele tijd een beetje aan het oplossen, zeg maar. En dat maakt het af en toe een beetje rommelig. Maar ja, wat boeit het allemaal? Want jullie hebben echt genoten en ik ook. En ik denk jullie ook. Zeker. En jullie ook, toch? Ja. Nou... Ja, Tina, Nienke heeft natuurlijk al hele mooie woorden gezegd. Maar heb je er nog iets om... Ja, kun je ze nog een tip meegeven? Of zag je nog iets leuks? Nou, ik zag het ook uit het publiek. Of ja, ik hoorde het eigenlijk. Heel het liedje hebben ze volgens mij meegeklapt. Ik vond die interactie heel erg leuk met het publiek. Maar ook heel erg leuk met elkaar. Eigenlijk was het een soort van liedje van ons allemaal. Ze voelden dat een beetje. Dus dat vond ik echt heel erg mooi. Hebben jullie goed gedaan. Ja, dank je wel. Hey Nick, hoe lang is het geleden dat jij voor het laatst punten hebt gehad? Dat is heel lang geleden. Dat is heel lang geleden. Ja, bijna terug naar school, of niet? Ja, qua punten wel dan. Ja, ja. Nou, we gaan toch aan de jury vragen. Goed? We zijn benieuwd. Oeh. Hey, ik zie een 7, een 7,5, nog een 7 en een 6,5. Dat is een mooie aftrap, toch? Een schoolrapport, hè? Dat moet ik zeggen. Het staat meteen bovenaan nu, toch? Voor nu wel, ja. Voor nu wel, toch? Nou, ik denk dat het tijd is voor de Green Room bij Joyce. Veel plezier. Dankjewel. En daar komen ze aan. Nick en Simone, kom erbij. Kom bij me. En hoe voelt het nu? Ook een opluchting? Uiteraard. Een hele opluchting. Nou, Ja. het is allemaal los nu. Ja. Maar je hebt er ook wel van genoten, zo te zien. Ook dat. Het was heel erg leuk, toch samen. En de weg er naartoe was heel erg leuk. En dit was de goal, zullen we maar zeggen. En, En ben je een beetje trots op hem? Hartstikke. Ja, echt super trots. dat het maar zonnig is. En dan zaten er in ieder geval 3 heel trots vooraan op de eerste rij. Ja, wel meer. Maar ja, die 3 die waren het apen trots. Die kun je al in je zak steken. Heel veel plezier nog vanavond. Ga ervan genieten. Dankjewel.